Nico Maris heeft mij vanochtend gevraagd of ik kan praten over de zwakpunten. Nou, al twee zijn zwakpunten is vrouwen, zoals hij mij gezegd. Dames. Nou, denk het mij niet over, het gekomen bij die dokter. Toen zei die dokter, kijk dokter. Ik wil over je moet mij onderzoeken. En dan moet je even mij zeggen, wat moet ik doen om een lang leven te verzekeren. Toen zei die dokter, man, als ik het nou zo stel, rook jij? Toen zei hij ja. Toen zei hij, maar dan moet je onmiddellijk op rook. Drink jij? Toen zei ja, ik vat something. Toen zei hij, maar dan moet je op drank. Je moet onmiddellijk alle drank los. Moet niet die mensen je vertellen, een beetje in die aan, en een beetje nou en dan, een beetje, je moet drank heel los. Dat is recht, dokter. Hij zei, hoe eet jij? Je eet gezond, je houdt van die veetjes en je houdt van goed eten en zo. Dokter zei, nou vanavond is kost maar kost is een bijzaak. Nou vanavond is dit groenten, slaaien en zo, je weet. Schoon eten, schoon leven. Dames, vrouwen? Nee, ik moet zeggen, dat is nogal een zwakketje wat hij heeft. Toen zei die dokter, nou kijk, nou onthoud je geheel alles als een monnik van vrouwen. Toen zei de dokter, zal dit nou verzekeren dat ik lang leef? Zei de dokter, man, maak dan niet, jij zagen hoe oud jij wordt, want dan zal in elk geval voelen ze eeuwigheid.